Goeiedag en welkom bij Kerk op Woensdag van de Emma Kerk. Vandaag wil ik het hebben over een hot topic, namelijk racisme. Maar ik wil dat koppelen aan een aantal andere ismes. Eerst wil ik lezen uit Filippenzen, de brief van Paulus aan de Filippenzen, hoofdstuk 3. Voor het overige, broeders en zusters, laat de Heer uw vreugde blijven. Ik heb er geen moeite mee te herhalen wat ik u al geschreven heb. Het is voor uw eigen bestwil. Pas op voor die honden met hun kwalijke praktijken. Pas op voor die versnijdenis van ze. Wij zijn het die besneden zijn. Wij verrichten onze dienst door de Geest van God en laten ons voorstaan op Christus Jezus, niet op onszelf. Hoewel ik reden genoeg zou hebben om op mezelf te vertrouwen. Als anderen menen dat te kunnen doen, dan kan ik dat zeker. Ik werd besneden toen ik 8 dagen oud was en behoor tot het volk van Israël, tot de stam Benjamin. Ik ben een geboren Hebreër met de wetsopvatting van een Farizeeër en ik heb de gemeente fanatiek vervolgd. Aan wat er in de wet over gerechtigheid staat, voldeed ik volledig. Maar wat voor mij winst was, ben ik omwille van Christus als verlies gaan beschouwen. Sterker nog, alles beschouw ik als verlies. Het kennen van Christus Jezus, mijn Heer, overtreft immers alles. Omwille van Hem heb ik alles prijsgegeven. Ik heb alles als afval weggegooid. Ik wilde Christus winnen en één met Hem zijn. Niet door mijn eigen rechtvaardigheid omdat ik de wet naleef, maar door die van God. De rechtvaardigheid die er is door het geloof in Christus. Ik wil Christus kennen en de kracht van zijn opstanding ervaren. Ik wil delen in zijn lijden en aan hem gelijk worden in zijn dood. In de hoop misschien ook zelf uit de dood op te staan. Nou, in dit gedeelte laat Paulus zien hoe hij vroeger was en hoe hij veranderd is. En dat heeft te maken met hoe hij het hele leven bekijkt. Nou, racisme, dat is dat mensen letten op huidskleur om te bepalen of ze beter of slechter zijn dan andere mensen. Dus om zich te vergelijken. Sommigen voelen zich daardoor verheven, sommigen voelen zich daardoor altijd minder waardig. Op grond van huidskleur. Belachelijk. Maar zo ook iets als slavernij, dat is ook een heel actueel iets. Vandaag de dag zijn er meer slaven dan in de hele geschiedenis van de wereld. Meer dan 50 miljoen. En dat nog exclusief de slaven van huiselijk geweld, van depressie, van alcohol of drugs of nicotine, van seks of bendegeweld, groepsdruk. Er zijn zoveel vormen van slavernij en dat is helaas onvoorstelbaar algemeen vandaag. Maar ook is actueel iets als hebzucht. Dat mensen zichzelf verrijken ten koste van anderen. Dat ze in deze tijd, deze crisistijd, hun prijzen verhogen. Terwijl ze er niets meer voor betalen dan altijd. De kloof tussen rijk en arm wordt alsmaar groter. Er is veel honger en ellende. En anderen leven in weelde. En dat gewoon omdat ze op de een of andere manier denken dat ze beter zijn. En dat ze boven de menselijkheid verheven zijn. Allemaal al deze dingen, zelfverrijking, slavernij, racisme en allerlei andere euvels zijn symptomen van trots. Dat je verheven voelt boven iemand anders. Trots.
En in dit gedeelte laat Paulus zien waarom het voor een christen onmogelijk is om aan deze ismes mee te doen. Om zich verheven te voelen boven iemand anders. Onmogelijk voor een gelovige. En Paulus is hier heel stellig in. En dat kan je zien in dat hij hen honden noemt. Die zich verheven voelen. En hij is heel duidelijk. En daarom moeten wij dat ook maar zijn naar aanleiding van dit gedeelte. Nu heb ik wel een probleem met zijn vergelijking van honden. Hij bedoelt het als een belediging voor die mensen. En dan denk ik, ach, waren meer mensen maar zoals honden. Want over het algemeen zijn honden bescheiden, kennen hun plaats en heel loyaal en nederig en oprecht. Ach, waren meer mensen maar zo. Nee. Maar wij vergelijken ons met anderen en dan voelen we ons meerderwaardig of minderwaardig. Het gaat allemaal om trots. En dat was Saulus voor zijn bekering. Hij was een trotse jongen. Trots op zijn afkomst als echte Israëliet. Een afstammeling van Benjamin, een van de stamvaders van de Israëlieten. Hij was trots op zijn nationaliteit. Een Hebreër, trots een nationalist. Hij was trots op zijn opvoeding als Farizeer. Ik heb de beste opleiding gehad. Hij was trots op zijn status als leraar. En hij kleedde zich ook zo. Hij was trots op zijn prestaties. De wetten nagevolgd, precies. Ik ben onberispelijk geweest. Hij was trots op zijn religie. Ja, trots op van alles. En de meeste was niet eens van hem afhankelijk. Zijn afkomst, ja, daar had hij niks aan gedaan. Het feit dat hij besneden was op de 8e dag, ja, dat was ook niet zijn keuze. Dus veel van de dingen waarop hij zo trots was, waren dingen waar hij niets mee te maken had. Net als vandaag, wanneer mensen trots zijn op hun uiterlijk. Ja, je kan daar moeite voor doen, maar uiteindelijk hoe je eruit ziet is een geschenk. Niets om op trots te zijn. Ach ja, hij leed net als eigenlijk alle mensen. Net als wij allen. Aan een heleboel ismes. Racisme. Trots op zijn ras, op zijn huidskleur, op zijn afkomst. Nationalisme. Mijn volk gaat voor alles en het is ons land en ons plek en jullie horen er niet. Ga maar terug naar je eigen plek. Activisme. Iemand die anders denkt, die wordt uitgesloten, weggepest. Weggestuurd, zelfs vervolgd en gedood. Wetticisme. De wetregels die staan boven de mensen. En wij zullen zorgen dat iedereen zich aan al die regels houdt. Chauvinisme. Ik ben een man. Ja, hetzelfde kan je zeggen over feminisme. Trots op je gegeven geslacht. Waarom? Elitisme. Ik ben besneden, ik ben een vervuller van al de wetten. Ik ben een Farizeer. Ik heb een grote, hoge opleiding gehad. Ik ben geschoold. Ik ben van de elite. Materialisme. De Farizeeën waren bekend om hun liefde voor geld. Een bezit. Externalisme. Ik denk dat dat mijn eigen woord is. Maar ze vonden de buitenkant zo belangrijk. Hoe ze zich kleden. Altijd in ambtsgewaad. Belangrijk. Hoger dan de rest. Vooraan zitten in de synagogen. Belangrijk zijn. Rabbi genoemd worden. Leermeester.
Oh, wat was dat belangrijk voor hen en voor hem en voor ons. Wat is dat stom. Geen wonder dat hij zegt, die honden. Bedoeld als een belediging. Ja, we zijn allemaal geneigd daartoe. Ik ben beter dan jij, ik ben beter dan die een. Weet je, het is goed om trots te zijn op jezelf. En daarmee bedoel ik dat je mag blij zijn met wat je hebt bereikt en met wat je kunt. Wanneer het misgaat is wanneer het gaat vergelijken met iemand anders. Ik ben trots op dit stuk werk wat ik heb gedaan. Ik vond het goed. En andere mensen zijn er ook blij mee. Wanneer het misgaat zeg je, ah, ik ben beter dan die een. Want kijk, mijn werk. En die, pah, die stelt niks voor. Dus om jezelf verheven te voelen, om enige reden, dat is zondige, slechte en dodelijke trots. Blijf daarvan weg. Want intussen is Paulus veranderd van die trotse jongen die op allerlei dingen waar hij geen aandeel aan had trots was, in iemand die Jezus leerde kennen. Oh, wat was dat een moment in zijn leven. Hij werd aan zijn kraag gegrepen en hij beseft, ik ben helemaal niks. Ik heb niets. Om Christus te kennen overtreft alles in waarde. Al die andere dingen werden waardeloos waarop ik trots was. Waarvan ik dacht, daarom ben ik beter dan iemand anders. Waardeloos. Mijn uiterlijk, mijn opleiding, mijn geld, mijn bezit, wat dan ook. Alles waardeloos. Alles alleen maar waard om op de vuilnis gegooid te worden. Dat is relativiteit. En toen Albert Einstein zijn relativiteitstheorie bedacht, gooide het eigenlijk de hele wereld op zijn kop. Want hij zei, er is geen vaste punt van naar dingen kijken waarvan je kan zeggen, ik weet dat het waar is. Nee, alles is relatief, want we zijn allemaal in beweging en daarom kan ik niet precies zeggen hoe snel jij beweegt. Dat is zijn theorie als ik het enigszins goed begrijp. En net zoals zijn theorie alles op zijn kop gooide, zo gooit kennen van Jezus theorie alles op zijn kop. Dat is nog een veel sterkere, krachtigere theorie dan enige andere wetenschappelijke theorie. Nu wordt het onmogelijk om een isme aan te hangen, zoals racisme, zoals materialisme, zoals nationalisme of nepotisme. Zie je, alles wordt onmogelijk. Waarom? Want het verandert ons perspectief op het leven. In ieder geval onder andere deze drie terreinen. Eerste is, als je Christus leert kennen, dan leer je genade kennen. Genade. Om Christus te kennen is om genade te kennen. Vraag maar aan een moslim die tot geloof komt. Hij zegt, wauw, dit is genade. Christus kennen is genade kennen. Want ik dacht altijd dat ik het moest verdienen of dat ik iets had om trots op te zijn. En nu weet ik, omdat ik Christus ken, dat het allemaal genade is. Mijn geloof, mijn daden, mijn prestaties, mijn afkomst, mijn identiteit, mijn lichaam, mijn uiterlijk. Alles is genade. Ik heb niets om mij op te laten voorstaan. Ik ben niet beter dan iemand anders. Nee, ik heb geen reden tot roemen behalve op Christus. En ik zal eeuwig roemen in mijn Christus. Dat ik hem mag kennen. Zie je, genade, dat je weet, ik verdien niks. Ik heb het alles gekregen. Zelfs mijn geloof, zelfs mijn prestaties.
zelfs mijn verstandelijke vermogen. Alles gekregen, o wat maakt dat je nederig en bescheiden. En dat maakt dat je nooit kan denken, ik ben beter dan die of die. Nee, want ik heb alleen maar genade om mij op te beroemen, om trots op te zijn. Dat is wat Paulus op heel veel plekken zegt, ik ben alleen trots omdat ik Christus ken. Niet omdat ik hem ken, maar omdat hij mij gekend heeft. Een tweede manier waarop we anders naar de wereld kijken, omdat we Christus kennen, is door te kijken naar tijd en eeuwigheid. Ja, als je Christus kent, dan weet je, alles hier op aarde is maar tijdelijk. Hij is opgestaan, hij is opgevaren naar de hemel. Daar maakt hij voor mij plek gereed waar ik eeuwig bij hem zal zijn. En daarom is tijd maar zo'n klein stukje hier op aarde. En alles waar ik me zo voor inzet en waar ik me zo voor uitsloof hier op aarde, is eigenlijk een jagen naar wind. Ijdelheid. Belangrijk is om Jezus te kennen. Iemand vertelde hierover een voorbeeld van een man die heel rijk was. En hij pleitte op zijn sterfbed nog. Ach, Heere, mag ik, ook al is het maar 10% van mijn rijkdom, meenemen. En uiteindelijk zei God in dat verhaal, in dat fabel natuurlijk, ja, doe maar. En hij zette het om in goudstaven en hij liet het in zijn kist leggen. En ja hoor, daar kwam hij in de hemel bij God met een hele zware tas vol goudstaven. En de eerste persoon die hem tegenkwam, die zei, wat heb je daar? Hij zei, nou, ik heb van mijn goud meegenomen die ik op aarde heb vergaard. En die man zei, ben je nou helemaal gek geworden? Heb je stoeptegels meegenomen? Ja, want daar wordt zo wordt in Openbaring gezegd, zijn de straten van goud. Alleen maar om te zeggen dat rijkdom hier op aarde betekent helemaal niets. Wat dom om je zo daarvoor uit te sloven. En je waarde, je identiteit daarvan te laten afhangen. Ach, belachelijk. Gooi het weg als vuilnis, het is niet belangrijk. Je mag hier rijk zijn, je mag dingen bezitten hier op aarde, natuurlijk, daar is niks mis mee. Maar laat het jouw identiteit niet bepalen. Wees daar niet trots op. Een derde manier om naar de wereld, om op een andere manier naar de wereld te kijken, is het idee van status. Wie ben ik? Mijn identiteit. Om Christus te kennen is om te weten dat ik kind van God ben. En daarom zijn al die dingen die hier op aarde aan mijn status verlenen, niet meer belangrijk. Al die titels, al die aanspreekvormen, al die kleding, al die auto's of al die bezittingen die ik heb. Niets is meer belangrijk, want ik ben kind van God. Wat maakt al die spullen en die dingen nou uit? Wat maakt het uit op welke manier mensen mij zouden moeten aanspreken? Dokter, professor, minister, president, koning, whatever. Ik ben kind van God. Ik heb die titels niet nodig. En al die kleding om te laten zien dat ik belangrijk ben. Vuilnis. Zie je hoe dat je hele leven en je hele beschouwing over alles verandert? Het is onmogelijk voor een christen om aan de spelletjes van de wereld mee te doen. Aan al die ismes. Aan al die trots. Onmogelijk. Want om Christus te kennen overtreft alles in waarde. Is belangrijker dan al die andere dingen. Al die andere dingen worden als vuilnis. Oninteressant. Waardeloos. Ja, we zijn rentmeesters. We moeten goed omgaan met wat ons is toevertrouwd.
Ons lichaam, ons spullen, ons geld, ons tijd. Alles. Maar we laten onze identiteit daar niet van afhangen. Laten we dat nou leren van die trotse Saulus, die veranderde in een nederige, bescheiden Paulus. Los van alle ismes, van racisme, van materialisme en van al de andere ismes. Mag God ons door zijn geest daarvan verlossen en blijven verlossen. Amen. Laten we nu samen danken. Vader in de hemel, dank u wel dat u onze Vader bent. Dank u wel dat u ons verlost van alle ismes. En dat u het onmogelijk maakt voor iemand die u kent om racist te zijn. Of nationalist. Of activist. Of wetticist. Of chauvinist. Of feminist. Of elitist. Of materialist. Ach Vader, vergeef ons wanneer we nog zo vaak de spelletjes van de wereld meespelen. En meedoen aan de trots en hoogmoed van de honden van deze wereld. Breng u ons tot geloof, tot kennis van uw Zoon Jezus Christus. Help ons om dan niet meer trots te zijn op ons intellect, of op hoe wij de wereld zien, of op ons huidskleur, of op ons bezit. Help ons om nederig en bescheiden te zijn. Omdat we genade kennen. En omdat we weten alles is tijdelijk. En in eeuwigheidsperspectief is het niet zoveel waard. En om te beseffen, ik ben een kind van God. Dat is de hoogste, mooiste plek. En identiteit. Om te kunnen hebben. Vervul ons zo met uw geest. Help ons om u te kennen. Vader, we bidden dit in Jezus' naam. En we bidden u om al de mensen te zegenen die lijden onder de ismes, onder de trots van anderen, dat ze denken dat ze iemand anders kunnen bezitten, of dat ze iemand anders gewoon pijn kunnen doen omdat ze anders zijn. Wees toch, ontferm u toch over deze wereld. Geef bekering, geef bescheidenheid, geef liefde, geef vrede. In Jezus' naam, amen. Ik wens jou verder een gezegende dag toe en mag God ons allemaal beschermen en bewaren en met zijn vrede vervullen.